lig lang uit op het dakterras in wat als een nazomer aanvoelt. Augustus en alles aan de avond is wolk, lucht en geluid. Een vliegtuig komt over en de staart erachteraan. De mens trekt een diep spoor over een blauwe speldenknop. Mensen met een mager inkomen leven korter. Over 20 jaar wonen hier rijkere mensen. Een brommer remt, een voordeur gaat open, een klep slaat dicht, de brommer vertrekt. En wij zijn rijker, gezonder en veiliger dan ooit. Kinderen roepen naar elkaar, hun stemmen rennen van de ene naar de andere kant van de straat. Op het hek van een aanpalend dakterras een lijster. Steeds als de vogel op gang lijkt te komen, breekt zijn lied af. Wind duwt met uitgestrekte handen een bootje door de bomen in het park. De kinderen beneden op straat worden drukker. Hun enthousiaste geschreeuw zwelt aan als een wespenzwerm en af. Het werk dat hun ouders doen moet goedkoper, de muziek gratis. Wij bouwen aan een plafond terwijl we aan een uitzicht zouden moeten werken. Wij zijn onszelf hongerig, horig en half verlaten. Mijn buurman oefent toonladders op zijn trompet. Ik vervloek zijn open raam. Ik ben een onderdeel van een belegging, een gezicht in de portefeuille. Deze gedichten zijn minder waard dan mijn aandeel in de statistiek. De lichamen die ik wegscroll, de aanbiedingen die ik omarm. Een mug zoemt over mijn hoofd. En in Afrika prijst de Amerikaanse president de groeiende middenklasse het nobele ondernemerschap. Een groeimarkt voor maiskip, maisketchup, maisfrisdrank. Ik zing een keertje niet, denkt hij. Bij de buren vermaalt de sapcentrifuge voor de kinderen groenten tot sap en moes. Wij mogen niet sterven, want wij zijn klanten. Er is behoefte aan ons. Een brutale stadsparkiet schrikt zich weg op zoek naar zijn dievenbende. In een achterbuurt van San Francisco brengt de stichting van een regisseur leerlingen de kracht bij van met z'n allen stil zijn. Zij kunnen zich nu beter concentreren, vechten minder, anxious. Herinneren zij zich zijn lessen nog wanneer ze straks pikken naar korreltjesbaan? Er zit vitamine fuck you in het licht van de sterren en in het donker eromheen. Terwijl wij aan een uitzicht zouden moeten werken, bouwen we aan een dak waar de zon op aast. Om de wereld opnieuw te ontwerpen moeten we terug in de geschiedenis. Terug naar de patiënt mens onder narcose van maïs, cola en zeep. Uitgestrekt op tafel, uitgestrekt onder een dak. We leren hem aan een uitzicht op aandacht te werken. Geluk een net dat hij uitwerpt naar de sterren. We bouwen een dak
We veranderen de natuur. We denken dat de natuur de patiënt is. Wij bouwen een plafond. Wij maken van leerplicht betaalplicht. Van leerlingen potentiële leners. Pompers voor de blaasbalg van het durfkapitaal. Iemand laat op een balkon een lepel vallen. Iemand laat een pan vallen. Evolutie geboren met de korte armen. Karma om naar de bovenste plank te reiken. Je moet eraan geloven. Het buurmeisje van onze buur is bij onze buur aan het eten. En zingt wat ze wil naar zich toe. En een brommer gaat als een traag op gang komende cirkelzaag door de ruimte tussen ons huisblok en het park de wijk uit. Snijdt twee werelden op van geluid. De kinderen beneden die als zeevogels om brood vechten worden luider, vlugger, hoger, luider en weer stil. Wind pakt van de kleine boompjes op het terras, eerst de bladeren dan de takken en schudt daarmee nog harder aan de bladeren. En een kind roept, fietsen, fietsen. Wind spaart kronen, blaast door de wiegende horizon van het park. Bestek wordt op een bord gelegd, de lepel tegen de rand getikt. Koutjes landen op de metalen rand van het hek, licht, lichte vogelpootjes. Het is vrijdagavond. Het zal eerder een föhn zijn dan een stofzuiger. De kinderen lachen. En ik zoek een nieuwe rommeligheid. Vraag me af of dat mijn vrouw is in de keuken of haar stappen op de trap misschien niet het laatste geluid moeten zijn. In dit gedicht. Maar ze is er al. En vraagt wat ik aan het doen ben. Een duif flappert over, de kinderen beginnen weer, zij zijn het luidst, dan het bestek, dan de brommers. Mijn vrouw tilt een knie tegen het tafelblad dat Piep meegeeft en een stukje opschuift. Zeelucht.